Drassig was het in het lage midden van Friesland. Weidegebieden liepen 's winters grotendeels onder water. Met een leger aan windmolentjes was de bemaling vroeger een stuk primitiever. Dat had zijn voordelen, landschappelijk gezien en voor de natuur. Nergens bloeide de weide 's zomers mooier dan in de Boetlanden, de laagste stukken land, een paradijs van moeras en weideplanten. Tot er gehooid kon worden, dat ging over het water. De meeste boeren haalden hun hooi met grote pramen. Ze namen een paard mee. In de Boetlanden kregen paarden moerasklompen aan, anders zakten ze op hun smalle hoeven weg in het zompige land. Met paardenkracht werd het hooi naar de praam gesleept, op naar de grote hooibergen bij de boerderijen aan het water. ' S Winters wordt er een andere oogst gehaald, dan ritselen er in de oude venen en de delen zeeën van riet. Heel wat daken en molens van boerderijen en villa's worden ermee bedekt. Het snijseizoen loopt tot eind maart. Daarna zijn de moerassen in het lage midden voor de vogels en de watersporters.